God. Goed. Ja, dan kerst gewoon van die zelf op melden wat diegene die en dan kennen de jufjes maar ja, die shit dat en dan weten die wat er is gebeurd en zo, want dat kun je dan niet typen. Hast je al eens die en hast je al eens broekt? Ja, dat heb ik wel eens een paar keer wel gebruikt, ja. Ik speelde met een jongen. Heel veel mensen pesten hem en toen waren we dus een keer bij de voetbalkooi. En toen gingen ze hem ook pesten en toen is hij later huilend weggefietst. En toen heb ik er niks aan gedaan, maar later dacht ik van, ja, ik ga het toch melden. En denk je dat dat geholpen heeft? Ik denk het wel, want ja, hij wordt niet meer zo vaak gepest. Basisschool De Bolster in Jestermar is een van de tolverskwallen dat bij het pesten nou digitaal ongaan kennen. De nieuwe methode is invierd nadat uit onderzoek naar voren kwam dat er meer pest waard als tocht. De directeuren van alle belutsen basisscholen vernemen dat deze aanpak verschil maakt. Door dit programma kregen we gewoon inzicht van waar wordt nou gepest, veel gepest. In welke groepen speelt dat nou veel? Zijn het nog steeds dezelfde kinderen die gepest worden of die pesten? En doordat we dat nou heel goed in beeld kregen, konden we daar veel gerichter mee aan de slag. En wat heel belangrijk is, de pester wordt net beschuldigen. Dus de pester wordt wel zijn van doe maar stoppen. En kerst dat zonder hulp. Kerst stoppen, nou meestal is het bij een jaar, dat ken ik. En dan is het heel gauw oer. Er wordt concreet minder pest. Ja. En hoe vernemen jou dat dan krijgt? Dat kunnen we melden, dat kunnen we vernemen door de meldingen waarom rennen. Er zijn weinig meldingen op dit moment. Wil dat we het wel na elke vakantie activeren. Jongens, denk erom, je kan melden als er wat is, als er incidenten binnen, jou het aan, net alleen nog pesten. Incidenten, alles telt.